Groot toe. Philip! Dit is wat. Ik weet het wel. Ja, wacht even. Let's go. De laatste maandjes voor Shot. en dan... Daar was goed. Oké, vat de break. Als je moet ik... Oh, dit is zo direct. Kom je op het is. So, wat Ja, nee, wanneer? Hier? Nog, hoeveel van nog? Nee, Nee, wat net? dan is so Arie. dat is komt altijd zo amper op. Ja, je moet niet meer even slaan. Dat is niet mijn doel. Oké, wil je die bal in? Huh? One ball, middag. Jij besluit oké? Ja, maar ik zo, ik moet... Oh. Zijn we een beetje voor en te voor je op? Met short ballen dus. Ja, van dat bounce. Oh joh, ik moet... Ja, wat? Ja, dit af direct gegooid dan. Ja. Moet ik even dat? Die weg. Oh. Oeh, ik heb hem gehoord. Wat was 'n meester daarvan is dit? Almal is dit Table Fijn, five. benieuwd eigenlijk. Weet je eerlijk wel, kan niet? de